Daaronder, ik was samen om onze de mensen zo goed op het weggevat. Ons was op de balkie, op de ogenblik, ons was samen naar de Chomi. Toen kwam hij, toen zei ze Chomi, hij moet afklimmen, bottel, Zorbach en koek daaronder. Oké, right. Na misschien zo 1 uur zitten. Toen komt ze dat Chomi van ons, hij komt zelfs, de man is goed gemaakt van en hij heeft zijn naam genoemd. Ja, hij heeft zijn naam genoemd. De naam van de politiestaat. Toen wordt hij gearresteerd. De volgende dag wordt hij uitgehaald. Dus die dan wat een squad is. Ons wil nog kennen hoe wordt hij uitgehaald worden. Uit die cellen uit? Uit die cellen uit. Zonder om bij de hoofd uit te komen. Dat is de ding wat een squad maakt. Hij heeft nooit gegaan bij de hoofd. Ja, hij heeft net zomaar onder bij de hoofd zitten. Dat is de ding wat een squad maakt. Is dit hoekom jullie nou in die straten is met jullie plakkaten? Ja, ons vangt aan niet. Ons vangt niet. Maar de politie is vol corruptie. Je verstaan? Ja, de politie is vol corruptie.